the rider from Spain, the number 24, Alejandra Naira Dominguez. In the chaser, the 105 from the United States, Lydia Kusek. En daarachter de peloton en first place in the race is the bunch at this moment. 10 seconds the gap between the rider in the breakaway, Alejandra Naira Dominguez, and the chaser, the 105, Lydia Kusek. They are in the final K of today, the last kilometer, the final kilometer of today. Nog 1000 meter te rijden. Dan is er een 500 meter die venijnige, lastige klim hier op Waterslei. The final K of today and the final 500 meters are the climb here to the finish line. Op de finishlijn andermaal weer 5-3-2-1 punt voor het sprintklassement, als ook natuurlijk de bonusseconde. 6, 4 en 2 seconden. Weet deze Alejandra Naira Dominguez daar stand te houden, dan kan ze zomaar kostbare secondjes gaan weghalen. Voor onder andere haar landgenoten, voor Paula Ostys-Tako en voor de Poolse Maria Łukasinska. Dat zijn de twee dames die strijden voor de eindoverwinning. Deze Ladies Challenge hier op Waterslei. Nog altijd is er de voorsprong voor Alejandra Naira Dominguez op weg naar de overwinning in de derde etappe. Dat is de vraag. Still in the lead, the rider from Spain, Alejandra Naira Dominguez. Ook uit de peloton is aan die laatste klim begonnen. Zitten dus op de hielen van de Spaanse dame. De eerste auto's zijn boven en dan gaan we turen naar het bochtje. Is daar nog altijd de jonge Spaanse furie Alejandra Naira Dominguez. Weet zij stand te houden en deze derde etappe weg te kapen. Pakt zij dan die 6 seconden boni? Pakt zij dan de 5 punten voor het sprintklassement op de groene trui? Dat is de vraag die ons nog even hier bezighoudt op Waterslei. Ze zitten in de laatste honderden meters van deze derde en finale etappe van de Ladies Challenge 2025. 200 meter er nog te doen voor Alejandra Naira Dominguez. En geen 6 seconden, maar 10 krijgt ze juist even thuis. 10 seconden zijn er te halen en dat zijn kostbare seconden die ze weghaalt, onder andere voor Maria Łukasinska. Hier gaan we kijken, want hier is de etappewinnares uit Spanje, from Spain, Alejandra Naira Dominguez. Nice victory voor Spain. Hier in second place in de yellow jersey. Op weg naar de tweede plaats en op weg naar hele mooie dingen. Paula Ostys-Tako! 1, 2, 3 voor de Spaanse Armada. Alle bonusseconden gaan naar Spanje. Stage winner number 24, Alejandra Naira Dominguez, and the winner overall of the 3 stages, also for Spain, Paula Ostys-Tako. White jersey stays on the shoulders of Maria Łukasinska. Alejandra Naira Dominguez, Paula Ostys-Tako en Irati Araburen, dan nog Lidia Castro de la Serra. Dat zijn de eerste 4 in de uitslag. De bolletjestrui van Alicia Sarkisov op de 5e plaats. Lydia Kusek wordt 6. 7e plaats voor Oda Aune Gissingen. Dan op de 8e plaats Leni Bauer. 9e wordt Nadia Hartman. Dan inderdaad gaan we kijken naar de plaats nummer 10 met Becky Gardiner. En dat betekent dus ook dat we het geel, wit, groen en bol allemaal hebben. Want ook de groene trui, ook de sprinttrui gaat naar de eindwinnares, naar Paula Ostys-Tako. Also the green jersey for the sprint classification is for the Spanish rider Paula Ostys-Tako.
also some riders on the way to the finish line in this third and final stage. Also the broom wagon is not past the finish line yet, so attention please. Also crossing this circuit and also past the finish line. The broom wagon still on the way to the finish line. Attention please. Broomwagon starts the last climb to the finish line. De bezemwagen dus in de laatste klim richting de bezemwagen met nog 17 dames bij zich. In the final 200 meters of this third and final stage. Laatste 200 meter dus voor de bezemwagen, dus attentie graag ook voorbij de finishlijn. De bezemwagen is bijna binnen. Attentie ook voorbij de finishlijn. Alle binnen kunnen bedrijven als wij gaan opmaken van deze 3 dagen voor de junior vrouwen. De One Challenge Ladies Challenge 2025. De stage win voor Alejandra Naira Dominguez, voor Paula Ortiz Taco en Irati Ambour en Carabaya. Paula Ortiz pakt daarmee dus ook de eindoverwinning.